Het visserscollectief heeft gisteren een bijeenkomst georganiseerd met familieleden van de vermiste vissers. VHP-parlementariër Mathoera, die ook aanwezig was op de bijeenkomst, zegt dat de familieleden gebelgd zijn over de wijze waarop de autoriteiten zijn omgegaan met dit incident. Volgens de families heeft de politie niet kordaat opgetreden. Ook had de regering meteen een persconferentie moeten afleggen om de samenleving te voorzien van informatie. Het was een hele emotionele bijeenkomst. De vissers waren echt, de nabestaanden waren teleurgesteld, verdrietig, emotioneel. Kijk, ze weten niet wat er hierbaren. Maar wat ook duidelijk naar voren kwam bij die meeting is dat er een gebrek is aan informatie. Ze weten niet waar ze aan toe zijn. Hun tegemoetkomen. Een tweede aspect dat heel duidelijk naar voren kwam is hoe wordt de veiligheid op water weer hersteld. Want dit is een schok voor Suriname. Dit is een schok voor ieder. En hoe gaat... Want die vissers zijn bang nu om naar zee te gaan om te vissen. Dus de vraag was, wat gaan we doen? We hebben inkomsten die gederven worden. Hoe gaan we dus daarmee om? En een derde vraag was eigenlijk de schade die geleden is door heel veel ondernemers. De prioriteit was eigenlijk het zoeken naar overlevenden. En als die er niet zijn, de lichamen. En hoe gaat dat proces? Welke tegemoetkoming krijgen de nabestaanden daarin? Want tot nu toe vinden ze dat dat onvoldoende is geweest. De hulpverlening is niet direct op gang gekomen. Ze waren heel gebelgd daarover hoor. Ze zeiden van de politie heeft niet kordaat opgetreden. De autoriteiten hebben niet kordaat. Ze voelen zich een beetje in de steek. Niet een beetje, ze voelen zich behoorlijk in de steek gelaten. En eerlijk gezegd, als ik de informatie beoordeel zoals dat daar gepresenteerd is, dan vind ik dat ook, dat men niet kordaat heeft opgetreden. En de regering had meteen een persconferentie moeten beleggen of maatregelen moeten treffen van dit is ernstig, dit is gebeurd, dit hebben we niet kunnen voorkomen. Maar het tweede is wat we doen is, wat gaan we doen? En die samenleving wacht nog steeds op informatie. Van wat zijn de acties die de regering heeft ondernomen om 1 te zoeken naar overlevenden, 2 is zoeken naar lichamen, 3 is de opvang van nabestaanden, 4 is veiligheid te garanderen op zee en 5 is eigenlijk schade. Weet je, ondersteuning, financiële ondersteuning, morele ondersteuning, de begeleiding van families, maar ook de financiële ondersteuning. Hoe gaat de regering daarmee om? Allemaal vragen waar we eigenlijk nog geen antwoord op hebben. Kijk, ik denk dat piraterij zelf heel moeilijk is. De zee is uitgestrekt, dus het is moeilijk. Maar je kan in Guyana, Frans-Guyana doen ze het heel goed bijvoorbeeld. Ten eerste, je moet toezicht blijven houden. De regering heeft geïnvesteerd in kustwachtschepen. 3 kustwachtschepen is tijdens de regering Bouterse gekocht. Nu blijkt dat men geen geld heeft om die kustwachtschepen te onderhouden. De regering heeft ook 3 helikopters geïnvesteerd in 3 helikopters. Ik zie die helikopters vaak boven Paramaribo vliegen. Maar die helikopters zouden best wel ingezet kunnen worden om die patrouille op zee op te voeren. En het feit dat piraten zien dat er vanuit de regering, vanuit overheidsgezag actie wordt ondernomen, surveillance. Af en toe gaat de heli daar langs. Ze signaleren dat. Af en toe gaat de kustwachtboten langs varen. Dan gaat dat hun het gevoel geven van hé, er is toezicht, ik hoef daar niet te gaan. Maar dat ontbreekt. Als dat er niet is, dan zijn de vissers ook aan hun lot overgelaten. Maar piraten krijgen ook het gevoel dat ze daar komen en hun slag kunnen slaan. En met dit als gevolg. Dus dat moet beter. De regering moet gewoon geld vrijmaken. Want nu zien we dat we 16 levens, weet je, we vermissen mensen. En ik hoop dat ze echt ook gevonden worden. Alhoewel de kans, hoe langer je bezig bent, de kans kleiner wordt. Maar ik hoop dat ze toch gevonden worden. Dus mensenlevens, verlies. Tweede is, je moet investeren in apparatuur. Tijdens minister Akbar Singh, het is jaren geleden, frontperiode, was geïnvesteerd in een vehicle monitoring system.
dat functioneert op dit moment niet en er is niet meer geïnvesteerd in een ander systeem. Dus dat soort systemen moeten in place gebracht worden. Er moet een betere afstemming zijn tussen de mensen die varen en de mensen van LVV, dus de regering, over de locaties, zodat ze weten wat er is, wat er aan de hand is.